Joeksconcert, koop alles waar ik kost. Ik trooi hem op de ster, maar toch blijft de klos. Ik schuurde door de zaal, de arm in de rok. De thee is ook massaal, maar ik ga negen zoen. Wie denk ik ze nou aan de staan? Zwijgen zonder hand is dit zo kuppen. Hoe zie die heintjes? Ik vind ze kwiet. Ze zoeken gisteren in de test. Eén is hit, de gegenfles. Waar zien die heintjes? Ik vind ze kwiet. Gisteren hij, ik zit nog dus ik tegen nacht. Lazarus, waar zien die heintjes? Ik vind ze kwiet. Maar heel misschien ze gingen wat er niet. Ik was met zo'n biest, ik goed op schouw. En heb ze bleven hangen in de zon. Ik zeg hey, hey, hey. Geweldig. Weer hij net gedacht, ja dat het zo maar kent. Een leven lang gewacht op het moment suprem. Waar is de die prins? De tent die zwaait nog dicht. Maar als ze dan dik is, slechts zijn eindelijk gezien. Wie denk ik ze nou aan de verstaan? Zwijgen zonder hand is niet zo kwaad. Wat zien ze? Wow, zie die eindjes, ik vind ze kwiet. Ze zoeten gisteren in de test. Eén is hit, de gegenfles. Waar zijn die heintjes? Ik vind ze kwiet. Gisteren hij is er nog dus ik tegen nat. Lazarus, waar zijn die heintjes? Ik vind ze kwiet. Maar heel misschien ze gingen wat de wiet. Ik was voor het soepjes niet goed op staan. De rest ze bleven hangen in de zon. Die eindjes, ik vind ze kwiet. Ze zochten gisteren in de test. Eén is hit, de gegenfles. Waar zijn die eindjes? Ik vind ze kwiet. Ik vind ze kwiet. Gisteren hij, ik zit nog tussen tegen klap. Lazarus, waar zijn die eindjes? Ik vind ze kwiet. Maar heel misschien ze gingen wat de wiet. Ik was voor het soepjes niet goed op staan. De laatste bleven hangen in de zaal. Ik was voor het soepjes niet goed op staan. De laatste bleven hangen in de zaal. Ja la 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 la, ja la la. Ja zeker. Waar zijn die heintjes? Wat huren? Gisteren hij is het nog dus ik tegen het lab. Waar zijn die heintjes? Maar joh, misschien ze gingen wat te wiet. Ik was voor het soepjes niet goed op staan. Dat ze bleven hangen in de... Ja precies. Oh. Wat doen ze dat leuk en wat is onhandig ook leuk hè? Ja,